Volgens de Encyclopedia Oceanica behoort de grote woezie van oorsprong tot de Felidae. Geen idee wat dat is, maar volgens mij lijkt hij op een grote kat. Ja, dat betekent Felidae. Oh, hoor je dat, Woes? Je bent misschien een kat. Ik krijg een lekker familie, familie. Woezie. Miauw. Geef niks hoor, daar help ik wel bij, want ik spreek vloeiend kat. Nou, als hij een kat is, dan heeft hij misschien familie in Kattenstad. Laten we daarheen gaan. Robijn en Schoentjes, breng ons naar Kattenstad. Wow. Tja, aan de landen moet ik nog wel heel even wennen hoor. Moederkat, vaderkat. Oh, wat leuk om jullie weer te zien. Miauw, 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 miauw. We zijn hier omdat onze vriend hier misschien wel familie van jullie is. Miauw. Mijn familie. Miauw. Miauw, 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 miauw. Oh, ik denk dat vader daar toch niet zo zeker van is. Nou, misschien is Woezie wel uw achterneef of zo. Of achterneef. Miauw. Miauw, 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 miauw. Miauw, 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 miauw. Moeder zegt dat ze ook niet zo zeker is over Woezie. Oh, sorry. Miauw, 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 miauw. Ah, Erika geeft je een kattenbrokje om je wat op te vrolijken. Oh nee, ik denk dat hij gaat niezen. Dekking zoek allemaal. Nee! Hij is niet allergisch voor kattenvoer, maar hij is allergisch voor katten. Ik ben geen kat. Ik hoor hier niet. Ik wil gewoon naar huis. We kunnen maar beter weggaan. Het komt wel goed, Woezie. We gaan terug naar Smunkelwand.